De eerste kerstmis. Opnieuw verteld door Eliane Pinero en Maura Hurley. Rond december vinden kinderen het leuk om zich voor te stellen wat er gebeurde op de allereerste kerstmis, nog voor de kerstman. Ik ken het verhaal goed, want ik keek ernaar van bovenaf uit de donkere hemel op de avond van 24 december, heel, heel lang geleden. Ik ben de ster van Bethlehem. De engelen hadden mij gevraagd om die nacht helderder te schijnen dan alle andere sterren, om de wereld te vertellen dat er een heel bijzonder kind geboren was om vrede op aarde te brengen. En dit is het verhaal van de eerste kerstmis. Alles was die nacht stil toen ik de drie koningen langzaam op hun kameel door de woestijn zag trekken. Juist toen straalde ik helder wat de engelen graag wilden. De koningen zagen mij in het oosten. Zij konden mijn schittering niet weerstaan. Misschien hadden zij gehoord dat een ster als ik de weg zou wijzen naar de Zoon van God. Onderweg kwamen de koningen 's nachts herders tegen die hun kudde hoeden. Wij volgen die ongelooflijk mooie ster daar in het oosten, om de plek te vinden waar de Zoon van God net geboren is. Daar vandaan trokken ze allemaal samen verder, kijkend naar mij, de helderste ster aan de hemel. Eindelijk kwamen ze in een dorpje aan dat Bethlehem heette. En ze zagen dat ik stond te stralen boven een stal van een herberg. Alles was stil en vredig. De stoet ging de stal binnen om het kindeke Jezus te zien liggen in een eenvoudige kribbe gevuld met stro. Naast het kindeke Jezus waren Maria en Jozef, zijn moeder en vader, met al het vee. De koningen boden kostbare geschenken aan die zij meegebracht hadden voor het kindeke Jezus. Goud, wierook en mirre. De herders knielden neer om te bidden. Ze waren dankbaar voor de liefde en zuiverheid die de baby schonk. Veel mensen boden daarna geschenken aan. Ik denk dat mensen het daarom leuk vinden om op kerstmis cadeautjes te geven, als teken van liefde en hoop. En dat zij hun best doen om anderen geluk te brengen, zoals Jezus zijn hele leven deed. Nu wens ik jou graag een kersttijd toe die zo helder straalt als de ster van Bethlehem.